vrienden zijn professionele muzikanten. En mijn dochter was er ook bij. En haar nieuwe vriend, zeg maar. En Hans, in dit geval, die ging zitten. En die ging gelijk zitten. Ja, hoe zit het nou met jullie? Gebruiken jullie nou veel drugs? Want jullie zijn muzikanten. Ja. Dus dat... Ja. Nou ja, wat niet veel mensen weten, dat ga ik nu toch delen zonder naam en toenaam, dat ik zelf ook naaste ben van iemand van verslaafd. Dus ik ben in herstel van mijn eigen verslaving, maar ik weet wel hoe het is om een familielid te hebben waar je veel van houdt die ook een verslaving heeft. Wat deze jongen in ieder geval altijd zei, van ja, neem maar het... Hij verkocht het altijd van, ja, ik heb de roes nodig. Ja, ik heb de roes nodig. Want anders is het leven niet leuk. Ja. Dus dacht ik, dus ja, wat heb je ervoor in de plaats? Ja, niks in zijn geval, ja. Want de roes maakt het leven leuk. Ja. Een familielid die verslaafd is, dat is iets waar je niet over praat, toch? Want dat is moeilijk, je schaamt je, er heerst een taboe op en we kunnen het er allemaal beter niet over hebben. Echter, mijn volgende gast gaat dat nou juist wel doen in deze aflevering. En we gaan het erover hebben hoe het voor hem was dat zijn broer verslaafd was aan alcohol. Lieve mensen, welkom bij een nieuwe aflevering van de podcast van Verslaving naar Vrijheid. Mijn naam is René van Kolm. Fijn dat je kijkt en luistert naar deze podcast. In deze aflevering gaan we het hebben over hoe het is als je familielid, in dit geval je broer, een verslaving heeft en hoe dat je hele leven beïnvloedt. Want daarover praten, dat delen met andere mensen, dat is eigenlijk iets wat je toch niet zo snel doet. Dat gaan we nou precies vandaag wel doen. Mm-hmm. En dat gaan we doen met mijn gast. En mijn gast is ook mijn vriend Dennis Kiefiet. Hij is zanger, hij is muzikant, hij is een goede vriend. We kennen elkaar al jaren. Mm-hmm. Wat eigenlijk wel bijzonder is, Dennis, om er gelijk met de deur in huis te vallen. Maar over dit onderwerp hebben we het eigenlijk heel weinig gehad. We hebben het over zoveel dingen gehad. En net voordat we begonnen, zei jij tegen mij van, dit is eigenlijk de eerste keer dat ik erover ga hebben met iemand. Ja, dat klopt. Het is natuurlijk ook, er zit... Ja, mijn broer is nu al een jaar of 10 dood. Ja. Dus er komt steeds meer ruimte op. Maar dat heeft ook met familie te maken. Ik weet nog, toen mijn broer overleed, dat mijn broer, die zat altijd in de kroeg. En die had heel veel kroegvrienden, zeg maar. Maar mijn zuster, die had zoiets van, ja, bij de begrafenis, ik wil die vrienden er eigenlijk niet bij hebben. Nee. Dus dan heb je al zo'n soort iets. Dus ik heb die mensen wel allemaal een beetje gezien, na afloop bij mij thuis. Want ik had ook zoiets, ja, die willen ook afscheid nemen. En die konden dan niet bij hem komen. Ja. Dus die kwamen dan bij mij... Maar, dat is dus, maar doordat er wat meer ruimte en tijd zit, nou ja, jij begon erover. Toen dacht ik, nou, ik kan er wel wat over vertellen, want het beïnvloedt wel je hele leven wat dat betreft. Ja, dat begrijp ik. En dat is eigenlijk altijd zo. Als iemand een verslaving heeft in het gezin, er is nooit één iemand die een probleem heeft, maar iedereen merkt er wat van en heeft Absoluut. Eigenlijk een probleem. En daar noemen ze de familieziekte. Absoluut. Maar 10 jaar geleden is die overleden. Is die echt overleden volgens jou aan de gevolgen van zijn verslaving? Ja, het was letterlijk op 4 mei en de buurvrouw, tenminste ik, kort verhaal lang, ik was om 4 mei, hij had een nieuw koffiezetapparaat gekocht, dus ik klopte om 4 mei om 10 uur aan en ik zei van, of beneden belde ik aan, hij woonde op 6 uur, hij zei, nee, het komt nu niet uit, kom van de week maar terug. Afijn, dus ik hoorde niks meer van hem en toen op de dinsdag daarna was er blijkbaar een vriendin die aan de overkant woonde. Die zei van, hé, normaal als ik bij hem langs ga, dan doet hij wel open. Ja. Nou ja, in principe de hele keuken stond vol met flessen Pinot Grigio. Die waren allemaal op en hij heeft zich letterlijk doodgezopen die zaterdagavond. Ja. Ja. Heftig. Maar ja, zo gaat het wel vaak. Hè? Als je niet in, zoals het heet, herstel komt van een verslaving, dan ga je er waarschijnlijk aan. Absoluut. Zo is het. Ja, ja, en sommige mensen kunnen nog heel lang volhouden. Maar als we nou teruggaan naar het begin. Ja, ja, ja. Het is een oudere broer of een jongere broer? Ja, hij is 11 jaar ouder. Ja, 11 jaar ouder. Mijn grote broer. Dus toen ik een jaar of 6 was, was hij 17. En toen begon het, zeg maar. Hij zat op de middelbare school. De eindexamen. Kwamen de feestjes. En hij wou piloot worden. Of hij was al bezig daarmee. Dus hij ging, dus op school dronk hij wel biertjes. Maar toen ging hij naar de vliegclub op Schiphol. En daar kreeg hij, dan mocht hij met die kleine vliegtuigjes mocht hij heen en weer vliegen. En dan leerde hij al die wat oudere KLM-vliegers kennen. En die dronken, of eigenlijk die zopen allemaal. En die rookten allemaal. Ja. Die waren allemaal een beetje gepensioneerd. In die tijd, ja. Dus dat hoorde erbij. Dus toen is hij ook gaan roken en drinken. Eigenlijk wel ook weer bizar als je erover nadenkt. Ja? Het besturen van een vliegtuig is nou niet dat je zegt een klein dingetje met grote verantwoordelijkheid. Dat zou je zeggen, ja. Ja, maar veel drinken, dat was daar gewoon. Nou ja, in ieder geval na afloop of bij deze
Ja. Groep. Maar ik heb ook een goede vriend, die is nu ook een gepensioneerde piloot, maar die drinkt. Ja, die drinkt wijn. Maar die is geen alcoholist, om het maar zo te zeggen. Ja, dus die drinkt wel eens wat, maar niet als hij vliegt. Want dan, ja. Ik ben ook wel eens met hem meegevlogen in de cockpit. En dan was hij heel streng naar mensen toe. Er wordt echt niet gedronken op de vlucht. En terecht. Dus goed, niet dat we nu allemaal denken dat alle piloten aan de drank zitten. Maar goed, hij kwam in een clubje waar daar kreeg hij dus les. En hij had er aanleg voor kennelijk. Ja, blijkbaar. En hij vond vliegen leuk. Dus hij wilde graag, hij was natuurlijk heel jong. En het was een heel lieve jongen en hij was verlegen. Dus, en die piloten waren natuurlijk allemaal stoere mannen, echte mannen. Dus daar wilde hij bij horen. Dus ik denk dat dat een reden is. Ik weet het niet, ik ben geen psycholoog natuurlijk. Nee. Maar toen begon het in ieder geval. En ik weet ook nog wel dat we woonden in Amsterdam. Dat hij dan af en toe, hij had ook een paar met eerst had hij een Fiatje. En dat had hij helemaal uitgedost als een vliegtuig. Nou, er was ook zo'n moment dat hij niet thuis kwam en dat hij werd gebeld. En hij zei van ja, ik werd in de berm gereden door een aantal jongens. Maar dat was eigenlijk het begin van alcoholisme, zeg maar. Dat hij gewoon dronken was. Ja. En hij heeft ook nog eens op een paar moment was hij wel piloot. Toen had hij zo'n Opel GT. Er stond zo'n coole raceauto voor de deur. Dus hij wilde echt dat een stoere man zijn. Maar hij was ook gewoon eigenlijk heel stil. Dus als hij niet gedronken had, dan was hij heel stil. En vertelde hij niet zoveel. Ja. Stille man. En met een borrel op was hij heel charmant eigenlijk. Ja, maar dit is een heel bekend verhaal. Hè? Mensen die... verslaafd zijn en is natuurlijk niet alleen verslaafd, maar vaak toch niet goed in je vel zitten, onzeker zijn, moeilijk in contact. En je gooit er wat in, alcohol of drugs, en het gaat opeens een stuk makkelijker. Dus dat merkte je bij je broer ook. En had je veel contact met hem in die, want je was natuurlijk best een groot leeftijdsverschillen, 11 jaar. Ja, eigenlijk niet in de zin van... Ja, dus ik was het kleine broertje. Ja. En ja, dus toen hij 18 was, was ik 7. Ja, nee, dat was geen contact. Maar ik weet wel dat wat ik las, op een bepaald moment verhuisden we uit. We woonden in Amsterdam, verhuisden we naar Nieuw-Vennep. En hij sliep op zolder. Maar hij ging eigenlijk altijd wel naar het café. En hij kwam altijd laat thuis. En dat betekende eigenlijk dat er altijd gestommel op de trap was. Dat altijd het hele huis wakker werd. Ik lag er nu om. Ja. En dat de volgende ochtend echt, het was wonderbaarlijk. Je kent het, je kegel ken je waarschijnlijk wel. Maar ja. Dus het toilet, de douche al naast mijn kamer. Dit stonk altijd enorm. De trap stonk. En zijn hele slaapkamer stonk altijd. En dus alcohol. Hij was een behoorlijke innemer, denk ik. Ja. Ik heb dat daarna nooit meer meegemaakt. Maar ik kan me ook voorstellen dat als je jong bent of als je klein bent... Dat is dan normaal, toch? Ja, eigenlijk wel. Ja, dus als dat zo is, ja, hij drinkt en hij drinkt veel. Maar ik merkte wel, dus voor mijn ouders was dat wel een ding natuurlijk. Ja, natuurlijk, dat is verschrikkelijk. Maar mijn ouders waren allebei uit die grote Amsterdamse families met 8 broers en zusters. Dus er werd ook veel gedronken, ook op feestjes. Weet je, dat begon altijd op zondag om 11 uur al met de sherrytjes en advocaatjes en sigaretten. Dus en dat was een grote familie met 8 ooms en tantes. En die hadden ook weer 8 ooms en die waren ook weer getrouwd. Dus ieder weekend was het wel gezellig. Ja, het was ook wel echt gezellig. Ja. Maar er werd altijd gelijk, dat er was een aanleiding om te drinken. Ja. Dus dat zat er wel in. Nou ja, goed. En dat gebeurt in sommige culturen, in sommige families. En misschien vroeger meer dan nu, hoewel dat weet ik ook niet precies. Maar nou, een detail. Mijn vader, mijn vader nam altijd jenever met suiker erin. Dus als klein kind had ik altijd de suiker met je neef. Okay, dat kreeg ik altijd. Ik ben gelukkig geen alcoholist geworden, maar het was wonderbaarlijk eigenlijk hoe normaal dat was. Nou ja, dat is het dan. Hè? Hoe alcohol was gewoon compleet normaal in jullie familie. En gewoon eigenlijk statistisch gezien, zo heel veel mensen die dat gewoon gebruikt. Hè, of dronken, hoe je het ook wil zeggen. Maar er zitten natuurlijk mensen voor die dan gevoelig een aanleg voor hebben voor de verslaving. En daar slaat het door naar echt wel een verkeerde kant. Ja, absoluut. Niet dat jenever met suiker echt gezond is voor... Nee, maar suiker is sowieso hartstikke slecht natuurlijk. En alcohol. Ja. Maar goed, dus het was heel erg normaal het drinken in jullie familie. En wat merkte jij als jongere broer van... Ja, was er een sfeer in huis die bepaald werd? Of gebeurden er dingen? Of je ouders reageerden erop? Ja, dat is kut. Nee, het was echt heftig. Als er wat was met feestjes of zo, ook, dat is altijd wel geweest. Dus er kwam mij. Dus ik heb ook een oudere zus, dat was de grote zus van mijn broer dan. Dus die zijn samen opgevoed. Ik ben een nakomertje. Maar die waren heel erg samen. Maar mijn zus kreeg een vriend, zeg maar. En die dronk ook wel wat. Maar die was geen alcoholist. Ja. Maar samen met mijn broer, die dronken dan. En die gingen dan, dus dan was er een familieding, zeg maar. En mijn vader, die dronk dan niet.
Dus mijn broer werd dan dronken. Dat was ook al wat later hoor. En mijn zwager deed dan ook mee. Dus dat was altijd, het was nooit leuk. Ik vond het niet leuk, want ik zag dat mijn vader dan heel chagrijnig werd. Dat iedereen dronken werd. Mijn broer had een slechte dronkheid, dat geloof ik. Ja. Mijn broer die werd gewoon vervelend. En die ging dan gewoon op een bepaald moment weg. En dan zei mijn vader, oh, ga nou toch niet weg. Het is niet zo gezellig. Dus mijn familie probeerde altijd, mijn vader en moeder wilden altijd gezellig. En dat iedereen erbij bleef. En de lieve vrede heette dat, geloof ik. Maar hij werd altijd opstandig. Of hij kreeg ruzie met iemand of zo. En hoe zag dat dan uit? Wat voor dingen deed hij dan? Nou ja, een extreem ding. Dat kan ik, mag ik een sprong in de tijd maken? Ja, in de zin van, mijn broer heeft... Die is op, toen hij 25 was, ging hij naar Amerika om daar op Boeings te vliegen. En toen is hij daar in een café terechtgekomen in Texas. En daar had hij niet moeten zijn. En omdat hij een slechte dronk had, is hij na afloop, ik weet niet hoe dat gebeurd is, maar hij is in elkaar geslagen. En met een baseballbat ook op zijn hoofd, in zijn gezicht. Dus hij is blind geworden aan één oog. Dat is heftig. Maar dus toen hij terugkwam uit Amerika, of in ieder geval, dan weet ik dat mijn ouders hadden, nou Dennis, ga jij dan maar met hem op vakantie. Dus dan ging ik samen met mijn broer naar Mallorca. Maar hij ging dan een café in en dan ging hij midden in het café gaan staan. Dat was dan een Duits café. En ging hij iedereen lopen beledigen eigenlijk. Ging hij uitdagen. Ik weet niet of dat door dat ongeluk kwam of dat hij dat voordeed. Maar dus, ik heb het ook wel gemerkt, ook in cafés, van mensen die dan een slechte dronk hebben, die dan gaan uitdagen of gaan schreeuwen en gaan roepen en grote mond hebben. En dat had hij ook wel. En hoe was dat dan voor jou als je daar naast stond als jongere broer? Heel ongemakkelijk. Ja, dat kan je wel voorstellen. Heel ongemakkelijk, ja. Ja. Maar ik had ook zoiets, ik moet hierbij blijven, want ik dacht dat ik dan de boel moest redden of zo. Dat kan natuurlijk helemaal niet. Ja, maar dat gevoel heb je waarschijnlijk wel, hè? Van ik moet een controleren of ik moet het een beetje... Dus mijn moeder gaf mij, ik weet ook wel dat toen ik een jaar of 9 was, denk ik, er zat mijn broer, we woonden in New Fennep en er zat een cafeetje, dat heette Hans en Mien. En dan zat hij dan, dit was een ander, de Candlelight. Candlelight. Okay. Dus 's middags om 5 uur, dan moest ik mijn broer uit het café gaan halen. Maar ik was een klein jongetje, dus ik ging dan het café in. Dus dan kwam iedereen ook al, daar heb je hem weer. Zijn kleine broertje. Dus mijn broer vond het heel vervelend dat ik mijn broer ging halen uit het café. Ja. En mijn broer vond het vervelend en ik vond het ook heel vervelend. Want dan moest ik zo'n donker hol in en iedereen maakte grapjes over me. Ik zag er ook vrij jong uit en iedereen dacht ook altijd dat ik een meisje was. maar super ongemakkelijk. Heel ongemakkelijk, ja. Maar dus dat was ook die moeder die iedere keer maar deed alsof er niks aan de hand was. Dus die, ga jij je broer maar halen? En die broer die wilde nooit mee. En ik had zoiets, hoe moet ik mijn broer meekrijgen uit het café? Het is eigenlijk ook wel bizar dat jij, ik bedoel, met alle respect voor je ouders, maar je wil jij op pad gestuurd om jouw oudere broer die aan alcohol zit eruit te halen eigenlijk. Ja. Dus dat heb ik ook mijn hele leven geprobeerd, is niet gelukt. Nee, maar dat lukt bij niemand. Nee. Je kan iemand anders niet uit zijn verslaving of uit zijn gedrag krijgen. Je kan wel zeggen tot hier en niet verder. Maar goed, dat is een ander stukje. Ja. Maar zijn droom, en wat je vertelde van piloot, hij wilde dat worden. Die was natuurlijk in één keer voorbij. Absoluut. Nadat, als je blind wordt, dan vlieg je een stuk, denk ik, minder niet meer. Tragisch. Ja, tuurlijk. Dus ik weet ook niet... Dus ik weet niet of alcohol de aanleiding is geweest. Want dat wordt dan eigenlijk niet benoemd. Ook in zo'n familieding. Nee. Maar ik weet wel, lang verhaal kort is dat... ik was 15, ik had Engels op de middelbare school, zeg maar. En mijn ouders hadden allebei lagere school. Ja. Dus ik ging mee als de tolk. En het eerste wat de arts zei, het was in Fort Worth in Texas. Ja. Die zei van, hij had wat bloed in zijn alcohol. Ja, ja. Een verspreking, maar dat gaf ook wel wat aan natuurlijk. Ja. Dus het was een beetje lacherig. Maar wat ik veel heftiger vond, letterlijk. En dat is natuurlijk de onwetendheid. Wat ik me kan herinneren, dat ik 15 was. En dat er werd gebeld midden in de nacht. En dat mijn moeder de telefoon opnam. En dat ze begon te huilen. Of eigenlijk begon te gillen aan de telefoon. Want ze kreeg te horen dat Wilfred dood was. Hmm. Gewoon het feit van... Dus er had iemand iets gezien. En die had gebeld van, je zoon is dood. Dat was een Nederlander die daar ook was, die daar ook studeerde, zeg maar. De dag daarna werden we gebeld dat hij nog leeft en dat hij in het ziekenhuis lag. Maar dat is waar, dat het maar net op het randje was toen. Dramatisch. Dus dat zijn wel van die dramatische dingen, ook in het leven van een gezin, als iemand alcoholverslaafd is. Ja, steeds die dreiging eigenlijk en natuurlijk dingen die gebeuren. En dan gebeurt er weer dit en dan gebeurt er weer dat. En werd er, je zegt van, er werd eigenlijk niet over gesproken bij ons thuis.
Nou, het werd de mantel der liefde. Hij werd, weet je, er werd voor hem gekookt en altijd maar zorgen dat het goed met hem was. Ja. En dat tot zijn dood heeft mijn zuster dat ook gedaan, weet je wel. Ja. Altijd maar aardig zijn. En natuurlijk blijven we aardig. Dat is natuurlijk ook zo. Nou ja, dat zeg je. En ja. Maar dat is ook tegelijkertijd juist het probleem wat ik in mijn werk tegenkom als familiecounselor. Dat iedereen altijd maar probeert het op te lossen. We moeten het maar niet te moeilijk maken. We moeten het niet over hebben. We moeten vooral niet confronteren. En het eigenlijk op die manier in stand houden. Maar ook, mensen zeggen heel vaak, en ik begrijp het. Het is enorm lastig als je van iemand houdt. Wat moet je eraan doen? Hoe ga je dat doen? Wat moet je dan wel? Wat moet je dan niet? Dat is ook echt ingewikkeld. Maar die mantel der liefde is eigenlijk mantel der ontkenning. Hè? Want, absoluut. Ja, ja. We stoppen het maar weg. Nou ja, niet ontkenning, maar het was meer zoiets van hoe gaan we ermee om? En eigenlijk door jouw podcasts heb ik gezien wat. Want ik, nou ja, we maken even een sprong in de tijd. Was een paar maanden geleden was ik jarig. En toen kwam een oude vriend van me langs. Die had ik de hele tijd niet meer gezien. Tenminste. Die kende ik van de middelbare school. Die was ik wel weer daarna tegengekomen. Maar op de middelbare school, zeg maar, hadden we een bandje samen. Ja. En de rest van de band was eigenlijk over het algemeen stoned. En ik was de slechtste speler. Dus ik was al lang blij dat ik mee mocht spelen. Alleen iedereen lag zo stoned op de grond. Ja, dit is echt gek. Ja. En ik kende 3 akkoorden. Dus ik dacht, nou, ik mag erbij horen. Maar ik merkte ook dat het niet echt vooruit ging. Maar dit was de zanger-gitarist waar ik echt zwaar onder de indruk van was. Want het is echt een coole dude, weet je wel. Die kon gewoon zingen en gitaar spelen, wat ik ook wel wilde. Ja. Maar die kwam dus, nou, we maken een sprong van 40, 50 jaar in de tijd. 40 jaar. En die kwam ik tegen in het dorp. Zegt, nou, ik ben zaterdagjarig, kom. Dus hij kwam op mijn verjaardag binnen. Het was een uur of 8. Maar hij was dus al dronken. Ja. En het grappige was, dat was voor het eerst dat mijn broer is al 10 jaar dood. En eigenlijk kwam mijn broer weer binnen. En dacht ik, oh ja, dit is het. Ja, dat is het. Iemand die binnenkomt, die heel leuk is. Doet, of leuk doet. Geluk doet. Ja, precies. Ook gelijk, zeg maar, waren allemaal vrienden. Al mijn vrienden zijn professionele muzikanten. En mijn dochter was er ook bij. En haar nieuwe vriend, zeg maar. En Hans, in dit geval, die ging zitten. En die ging gelijk zitten. Ja, hoe zit het nou met jullie? Gebruiken jullie nou veel drugs? Want jullie zijn muzikanten. Ja. En iedereen had zoiets van, nee, we moeten gewoon geld verdienen. Dit is werk. Over, ja. Dit is werk wat wij doen. Ja. Alleen het goede was dat al die mensen kennen natuurlijk wel, want er zit natuurlijk ook veel alcoholisme en drugsgebruik in de muziekwereld. Zeker. Dus ze kenden wel allemaal, mensen waar het bij gebeurd was. Of ze hadden wel relaties ermee gehad op diverse manieren. Dus iedereen kon er wel mee dealen. Alleen, hij kon er niet mee dealen dat iedereen maar aardig bleef. Dus hij ging steeds meer drinken en ging steeds meer schreeuwen en roepen. We zaten met z'n allen aan zo'n soort tafel. Maar op een gegeven moment wordt het naar, hè? Dat werd heel vervelend, ja. Hij ging mensen beledigen. Ja. En hij zegt, is er nog champagne? Toen ging hij achter me staan en toen legde hij eerst zijn handen op mijn schouders. En toen zo langzaam naar mijn nek toe. Toen dacht ik, oké, ik moet nu echt cool blijven. Het is heel vervelend. Maar ik merkte ook al dat die mensen begon te beledigen. En toen zag ik ook al dat mensen zoiets, oké, Dennis, we gaan naar huis. Dat was genoeg zo. Nou ja, dat is dus, ik hoor wat je zegt ook, hè, die toch voorzichtigheid van hoe moet ik hier nou mee omgaan? Moet ik doen? Het blijft gewoon lastig voor iedereen. Een vriendin die ik naar de land zag, die zei, ja, je had hem tegelijk uit moeten gooien. Ja. Maar ja, ik was al lang, ik denk, oh, Hans komt op mijn verjaardag. Wat leuk, ik heb tijd niet gezien, wat fijn dat je op mijn verjaardag. Dus ik dacht, het is een cadeautje. Ik zag het als een cadeau. Ja. Maar dat was het ook, want letterlijk, mijn broer kwam weer binnen na 10 jaar. Dus het was ook wel weer fijn om dat te voelen. Dat ik dacht, oh ja, dit is wat er al 10 jaar niet meer is. Wat een rust in mijn leven ook. Ja, dus, maar het is, ik hoor ook toch in je verhaal dat dubbele. Dus ja, mijn broer komt weer binnen, maar de ellende komt ook weer binnen. Absoluut, ja. Dus, en dat is het lastig om daar onderscheid in te maken. Ja. Maar ja, dus door jouw podcast heb ik geleerd. Dus wat moet ik nu hiermee met Hans? Ja. Want ik had zoiets van, ja, ik mag hem graag. Ik vond het fijn dat hij er was. En dus de volgende dag heb ik hem gebeld. En toen zei hij zo van, ja, is er nog wat gebeurd? Maar hij had over op alles staan slaan, op alle spullen, zeg maar. Hij had staan schreeuwen, iedereen was weggegaan en toen was hij schreeuwend de straat opgegaan. Hij zegt, ja, toen ik hem aansprak, hij zegt, ja, dat weet ik niet meer. Nee. Dat was ik niet. Oké, dus hij nam ook geen verantwoordelijkheid voor zich. Nee, ik was het niet. Ja. En een week daarna heb ik het nog een keer geprobeerd. En hij zei, ja. Maar hij heeft letterlijk ook een vriendin echt in de gezicht staan schreeuwen. Je moet dood! Het was een soort Jiskevet, maar dan, hij meende het echt op dat moment. Ja, ik denk, wat gebeurt hier? Maar is het natuurlijk helemaal niet leuk meer op jou? Nee, het was verschrikkelijk. Maar het was ook wel weer een herinnering om te zien van, oké, jeetje, wat is er veranderd? En gelukkig, al die vrienden hadden daar ervaring mee. Dus
die snapte wat er aan de hand was. Dus ik ben daar allemaal toegegaan om mijn excuses aan te bieden. En ze hadden allemaal, nee, dat, wij vonden het lullig voor jou. Ja, maar dit, hè, wat jij zo omschrijft, het is eigenlijk zo, ja, mooi tussen aanhalingstekens. Mm. Of de dynamiek wat er gebeurt. Hè. Jij gaat je excuses aanbieden voor iemand anders. Jij doet dit niet. Ik ben een heel lieve, zacht, aardige man. En dat weet ik, want dat ken je. Mm-hmm. Maar jij gaat je excuses aanbieden. En de rest gaat eigenlijk ook weer zeggen, nee, maar dat is niet zo. En niet om die man die bij jou het feestje heeft versteerd af te schieten, maar hij is degene die dit teweeg brengt in zijn gebruik. Maar hij ontkent het. Ja, nou ja, het is dat was ik niet. Ja. Dat is iemand anders. En toen hij zei, ja, dat heb ik wel vaker gehad. Vinden mensen vervelend. Dat ik dacht, ja, maar als je dit weet van jezelf, ik dacht dat je. Ja. Want het is een heel lieve man ook. Dat is ook in hem. Ja. En het is een intelligente man. Maar hij lult over. Nou ja, hij praat overal omheen. Hij ontkent alles. Ja. Hij heeft overal een goed antwoord op. Hij heeft alles al 40 jaar lang bedacht. Ja, wat hij terug kan zeggen. Ja, nou ja, precies. Maar dat is wat verslaving is, wat het doet. Ik zeg laatst ook, ik had hier laatst ook een hele groep mensen voor coaching. En dan zeg ik, ja, maar het gaat niet om die alcohol of die drugs. Dat is zeg maar, het is niet gezond voor je lijf, voor je brein. Maar het gaat om een hele stuk gedrag wat erbij komt. Want als we nou, stel voor, we hebben het in dit geval even ook over jouw broer. En die dronk dat je zegt, nou een glaasje te veel. Maar had al dat andere gedrag niet erbij. Mm-hmm. En dan zat je waarschijnlijk vandaag niet eens hier. En zeg je, nou hij lustte er wel één. Ja, maar het gaat dus om die 70-80% van dat nare stuk wat erbij komt. En het ontkennen. En dan, het ligt nooit aan, het ligt altijd aan andere mensen. En mensen beschuldigen en dat naar buiten projecteren. Het Jekyll en Hyde effect ook. Gewoon letterlijk zeggen, ik ben het niet. Het is al. Maar wat deze jongen in ieder geval altijd zei, van ja, neem het. Want hij verkocht het altijd van, ja, ik heb de roes nodig. Ja, ik begrijp het. Want anders is het leven niet leuk. Ja. Dus dacht ik, dus ja, wat heb je ervoor in de plaats? Ja, niks in zijn geval, want de roes maakt het leven leuk. Ja, en dat is echt zo'n grote mindfuck. Ja. Als je het hebt over. Dat ken ik zelf natuurlijk ook. Hè? Ik bedoel, ik was geen haar beter. Ik ben er niet de type, dat zit gewoon niet in mij om te gaan schreeuwen en mensen uit te gaan schelden. Ik was meer sneaky en gewoon onzichtbaar. Maar dat idee van het leven is leuk. Nou, wat was het leuk? Wat een feest. Ik heb iedereen uitgescholden. Mensen zijn weggelopen. En het hele feestje. Maar het wasn't me. Ja, het wasn't me. En dat je dat nodig hebt, dat is ontzettend triest eigenlijk allemaal. Hè? Ja. Hey, en heb jij zelf bijvoorbeeld, als je dat gezien hebt bij je broer, dan een afkeer gekregen van drank of mensen? Ja, natuurlijk. Ja? Dus het lastige is, wat voor mij lastig is, tenminste lastig. Ik ben muzikant. Ja. Dus je hebt altijd kroegen waar je speelt. En ik heb altijd wel, ik heb dat altijd lastig gevonden. Want in een kroeg spelen heeft voor mij toch een soort. Is negatief. Ik zie daar toch allemaal mensen die zeg maar niet zijn wie ze zijn. En voor de duidelijkheid, ik vind het ook fijn, weet je, ik ben ook verlegen. Dus als ik een borrel op heb, dan durf ik ook dit te doen en harder te zingen en meer uit te sloven. Dus ik snap het wel. Maar bij mij, ja, ik heb het geluk dat na twee borrels val ik in slaap. Ja. Dus, ik word er heel blij, zeg maar. Ik loop alleen maar te giechelen. Ja. Ik heb een dochter van 30, maar die vond het vroeger wel, als ik dan wat op had, ik liep te giechelen, zei ze, pap, doe normaal. Ja, goed, maar dan heb je het over twee drankjes. Ja, dus dat komt bij mij al goed binnen. Maar nog even terug op die Hans, wat ik heel van jouw podcast heel fijn vond. Dus jij zei ook letterlijk van, oké, dus je moet tegen zo iemand zeggen van, hé, jongen, ik hou wel van jou, maar ik hou niet van dit gedrag, ik hou niet van je verslaving. Dus dat heb ik letterlijk ook tegen hem gezegd en ook tegen zijn vrouw eigenlijk. Maar ja, we hebben geen contact meer en dat vind ik toch wel heel jammer. Want, en ik merk ook met zijn vrouw, dus ik voel me ook een beetje, het raar is, ik voel me ook bedrogen, want hij had al die smoesen ook van, ja, maar ik moet dit doen, want in mijn relatie is het beter, want zij heeft bepaald gedrag en daarom drink ik. Oh ja, is ook een goeie. Dus ik dacht, ja, ik ben een vriend van jou en wij zijn allebei muzikanten, dus ja, ik sta aan jouw kant. En na afloop dat mijn feestje had versteerd, dacht ik, ja, ik schaam me diep dat ik aan jouw kant stond, want ja, ik dacht dat je, Hans, dat doe jij toch niet, je bent een intelligente jongen. Ja. Dus dat is het rare van alcohol. En eigenlijk door wat jij zei, van dan moet je gewoon ook afscheid nemen. Dat heb ik gedaan, maar dat vind ik ook lastig. Ja, nou ja, het afscheid nemen is een groot woord, maar wel een grens stellen. Het is natuurlijk, als je het omdraait, ook weer te gek dat jij excuses moet aanbieden aan alle gasten, terwijl jij dat niet veroorzaakt hebt. Dus die grens van, ik hou wel van jou en jij bent welkom, maar je verslaving en gedrag niet. Dat is eigenlijk een liefdevolle grens. Absoluut. Alleen als iemand dan besluit, en dat gebeurt natuurlijk heel vaak, van zoek het uit en dan heb je
je geen contact meer. Nee. Ja. Maar ja, het is of dat, of nog meer feestjes verstieren, zeg maar. Dus, nou ja, hij had ook een deal met zijn vrouw van, oké, dus we gaan niet meer naar feestjes toe. Zeker niet als je gedronken hebt. Dus ja. De deal die zij hebben is dat hij in het weekend is zij er niet. En dan mag hij doen wat hij wil. Ja. Of één keer in de twee weken. Ja, en zo gaat het maar door. Ja. Nou goed, en dat is ook aan hun. En dat is ook een proces. Dat en daar kan je wel wat van vinden. Maar het is allemaal ingewikkeld genoeg. Maar goed, als er geen erkenning is en iemand ziet het probleem niet. Ja, dan zeg ik altijd, ja, dan ben je klaar. Dan kan je niks mee, behalve zelf grenzen stellen. Hé, maar het is toch wel gek, Dennis, dat je hier dan eigenlijk nooit over gesproken, want over je broer, lang is die in je leven geweest met een alcoholverslaving? Ik ben nu 49 jaar eigenlijk, 49 jaar. Maar eigenlijk nog steeds, dus dan zou die 59 jaar in mijn leven zijn. Nou, oh nee, toch niet 49 nog steeds. Ja. Nee, 59 jaar, ja. Nee, maar goed, dat is... Maar het is ook mijn grote broer. Het grappige is, ik heb zijn fietstas en ik heb zijn zonnebril. Dus als ik ergens langs fiets en ik kijk in de spiegel, dan zie ik mijn broer. Want we leken natuurlijk ook op elkaar. Dat is natuurlijk een hele knappe jongen. Sorry. Dat mag. Ja. Dat was hij niet meer. Want ik weet ook toen hij dat ongeluk had gehad. Of dat hij in elkaar was geslagen. Dat letterlijk. Hij was verminkt. Ja. Dus die periode dat ik dan met mijn ouders. Dat mijn ouders vonden dat ik met hem naar het buitenland moest. Zag ik ook wel hoe meisjes of vrouwen op hem reageerden. Ja. Dacht ik, jezus, het is ook wel heftig dat je eerst zeg maar die mooie jongen bent. Ja. En vervolgens hebben mensen, ik zag ze letterlijk terugdeinsen. Want dat zag er nogal in het begin heftig uit. Ja, dat begrijp ik. Nou ja, zo is sowieso, ook al was dat niet gebeurd. Ja. En verslaving is gewoon mega destructief. Dus in zijn geval heeft het letterlijk zijn hele leven vernietigd. Ja, kapot gemaakt. Ja. Ja, en dat kan lang of kort duren, maar dat is wel wat het doet. En daarna heeft hij nog eigenlijk heel lang op, zoals je dat noemt, verloren tijd geleefd. Ja. Want toen bleef hij alleen nog maar drinken, werd hij afgekeurd. En kon hij niet meer vliegen. En dat enige wat hij deed was naar het café gaan eigenlijk en thuis drinken. Ja. En had je dan contact nog met hem steeds? En... Nou ja, dat is goed dat je vraagt. Ik probeerde wel, maar dat was eigenlijk altijd... Ik moest vooral er niet over beginnen, want ik was dan degene die dan zoiets... Die er wel af en toe over wou begonnen, maar dan werd hij boos. Dan werd ik thuis uitgezet. Over het drinken of over Maar op een bepaald moment is mijn vader overleden. Was ergens op een vrijdagochtend, 15 jaar geleden of zo. En toen had mijn moeder, die was dement, maar die had wel zo'n knop. En de eerste knop was mijn broer, die had ze ingedrukt. En het was een uur of zeven, maar hij was de avond ervoor was hij dronken geworden. Ja. Dus hij had niet opgenomen. Dus op dat moment is hij niet naar mijn moeder en mijn vader toegegaan. Is mijn vader overleden. En ik denk dat hij dat persoonlijk heeft genomen. En daarna is hij gewoon 3 jaar nuchter geweest. Heeft hij niet meer gedronken. Mm-hmm. En ging hij iedere dag naar mijn moeder om met haar een sigaretje te roken. Dus dat was echt ontzettend. Dat was een soort klap die hij goed nodig Absoluut, had. Ja. Om eruit te stappen. Maar ik weet nog toen, wij zaten samen bij Tijn Tower bij de mannen, de wise guys. Ja. En toen heb ik het wel met jou over gehad. En toen zei jij ook nog van, en ook een aantal van die andere wise guys, die zeiden, neem op het moment dat jouw moeder overlijdt, gaat hij weer aan de drank. Ja. Nou, dat was niet aan de hand, maar op een bepaald moment werd er prostaatkanker geconstateerd. En toen eigenlijk ging het gewoon weer aan. Ja. En toen begon hij weer... Nou ja, goed, en dus zo werkt het ook. Hè. Dus er zijn meer mensen die stoppen door een gebeurtenis. Of een arts die zegt van, hey, als je zo doorgaat, dan heb je nog zo lang. Of wat dan ook. Ja, ja. Maar dat is nog geen herstel van je verslaving. Nee, hè, dus dat is alleen maar, je drukt een soort stop- of pauzeknop in. Ja. Hè, maar dan gebeurt er iets... En dan val je weer terug. Hè? Dus dat wordt zwaar onderschat. Mensen, dat dacht ik zelf vroeger ook. Als ik gewoon stop met gebruiken, dan is het probleem over. Maar dat was eigenlijk niet het probleem. Het probleem was, ik wist niet hoe ik een normaal leven moest leiden. En gewoon moet gaan met emoties en dingen en alles. En praten, dat hoor je in jouw verhaal ook zo van je broer. Het praten over je gevoelens. Wat voel ik jezelf? Openen, delen, kwetsbaar zijn. En dat zie je, hè? Want dat zeg je dat onzekere of verlegen met je broer. Nou, dat ken ik ook enorm, weet je. En drugs en alcohol, al die dingen maskeren dat enorm. Mm-hmm. Maar dus herstel is leren praten. Ik weet nog even een anekdote over die daar ook absoluut op inhaakt. Dat de eerste keer dat ik in de kliniek zat. En echt een serieuze kliniek. Geen detox, maar echt een opname van zoveel weken. Ik was doodsbang. Dus elke groepsessie zat ik daarvan. Hoe gaat het met jou? Ja, nee, gaat hartstikke goed. En op een gegeven moment zei ze na 2 weken. Ja, wat kom je eigenlijk doen hier? Met jou gaat het altijd goed. En ik was gewoon totaal niet gewend om over mijn gevoel te praten, te delen.
ik ben toen helemaal op een gegeven moment later die dag gebroken. Maar, ja. maar dat ja, praten en gevoelens delen. Daarom zijn die meetings, zoals de AA, wat ze daar doen is delen. Praten met elkaar juist over de moeilijke dingen. Maar ik denk dat mijn broer daarom ook in het café zat. Nou, ook na het ongeluk. Ja, daar wordt ook gesproken. Ja, daar kan je daar wordt door de barman geluisterd, om het maar zo te zeggen. Maar in therapie, dat vond hij allemaal maar niks. Had zoiets van, Nou ja, letterlijk, misschien heeft... Ik weet nog wel dat ik was natuurlijk een klein jongetje, was 15 jaar. Maar hij lag echt letterlijk te schreeuwen in bed, uit alleen maar nachtmerries. Ah, verschrikkelijk. Dus dat was zo heftig, maar hij kon er niet bij komen. Alleen de alcohol verdoofde zijn pijn. Dat is precies wat het is. Maar dat kwam dan toch weer 's nachts terug. Ja. Maar het tragische is het. Het is eigenlijk zo verdrietig, weet je, allemaal. En ik ben zelf als counselor best hard voor mensen die een verslaving hebben. Maar de andere kant is natuurlijk dat het enorm verdrietig is. En tragisch eigenlijk. Maar je ouders daarover praten of met z'n allen. Of zeggen van, hey, nou is het afgelopen. Nou ga je gedragen of we gaan hulp zoeken. Is dat nooit gebeurd? Nou ja, ik moet zeggen, dus praten was in onze familie sowieso een ding. Ja, dus eigenlijk niet een ding. Nee. Dus ik zeg altijd, ik heb eigenlijk nog nooit met mijn vader gesproken. Dus, en zeker aan het eind van zijn leven zei hij altijd, ga maar naar je moeder. Zo'n soort vader. Hoe lief hij ook was en alles voor je deed, weet je wel. Dat was hartstikke... hij bakte pannenkoeken voor de hele straat. Ja. En voor kinderen was hij lief, maar een gesprek... Praten. Dat was er niet. Tenminste, niet in mijn tijd misschien. Ik was natuurlijk... Ik was een jaar of toen 15 en toen was hij natuurlijk al 55, dus hij was al wat ouder. Ze waren wat ouder toen ze mij kregen. Hou rustig aan, ik ben boven de 5. Nee, maar voor die tijd hadden ze nooit, tenminste, misschien hadden ze wel gepraat, maar... Zo bedoel je. Maar niet met mij in ieder geval. Nee, maar dat is toch ook dat van heel lieve man, maar niet praten. Dus hij heeft het ook niet geleerd. Hè? Nee. En dat is... We leren allerlei onzin in deze wereld over de meest onzinnige dingen. Wiskunde. Wiskunde, best handig. Nee, maar je leert op school ook zeg maar heel veel dingen. Behalve hoe je moet leven en hoe je moet praten en gevoelens. Dus dat leer je eigenlijk allemaal niet. En als je uit een gezin komt, wat jij zegt, hoor ik zo ontzettend veel. Ik hoor het eerder meer wel dan niet. Ja. Maar als je thuis niet leert praten en delen en gevoelens mogen er zijn. Omdat het heel... Ik heb dat zelf ook niet gehad. Nou ja, ik heb het wel gehad toen mijn broer dus die 3 jaar niet dronk. Ja. Dat ik echt... Ik ben wel eens op een zaterdagmiddag zeg maar 3 uur bij hem geweest. En de eerste 2 uur was hij alleen maar boos. Was er boosheid in hem. Ja. En pas het laatste uur zeg maar werd hij verdrietig. En zei hij van ja, maar ik heb ook niks. Ja, maar dat is... En dat is natuurlijk dus... Je dekt eigenlijk de leegte toe die je denkt dat er is. Ja. Door de alcohol. En door zijn alcoholisme is die leegte er ook weer. Dus dat was zo'n dubbel op. Dingen waardoor je er niet uitkomt. Of hij kwam er niet uit. Nee, maar dat, precies zo is het. Hè? Dus er is leegte wat je verdooft met alcohol of andere dingen. Maar daardoor wordt die leegte steeds groter. En ja, het is een gat wat je blijft graven. En het gat wordt steeds groter. Nou heb ik ook weer een andere maat, zeg maar. Die kwam ik tegen. Dat was na de dood van mijn broer. Dat was Ron. En Ron was een van de rijkste mannen die ik ken. Ja, hebben we wel eens over gehad. Ja. Maar die had dus ook een alcoholverslaving. Ja. Alleen die kon het schijnbaar verbloemen. Omdat hij gewoon, hij kon het niet verbloemen. Ja, nee, maar het was wel heftig. Maar het grappige was, ik ontmoette hem en ik proefde gelijk... Het was gelijk, mijn broer was daar. Ja. En het rare was, ik werd ook gelijk naar hem toegetrokken... en ik wou hem ook gelijk helpen. Oh ja. Dat ik dacht, als ik maar in zijn buurt blijf... want ik snap, bij mijn broer misschien kan ik het nu wel fixen. Dat wil je dan, weet je wel. Ja. Maar ik weet ook wel, dus hij had allemaal... er kwamen allemaal bekende mensen bij hem over de vloer. Hij was succesvol, hij was bekend. Ja. Dus iedereen kwam ook bij hem en iedereen had ook geld van hem nodig. Ja. Dus en iedereen kwam langs en dan ging hij weer naar Zuid-Afrika om af te kicken. En dan kwam ik hem weer tegen en dan zei hij ja, het was hartstikke goed. En dan pakte hij zo weer zijn rum cola om 10 uur 's ochtends. Dus het had niet geholpen. Nee. Maar hij zei ook altijd, maar als er wat met mij is, dan ik ken de beste hartchirurgen en die komen dan hier naartoe. Ja, en dan? Maar het waren met dus wat ik merk, en al die mensen die zijn al voor, tenminste, er zijn er 3 die ik heb meegemaakt, waarvan de 2 zich dood hebben gedronken dan. Ja, heftig. Allemaal wisten ze het beter en stonden ze boven mij. En hadden ze zoiets van, je bent een klein mannetje, met alcohol snap ik het beter. En jij snapt het niet, want jij denkt niet. Ja. En dat vind ik ook een lastige, want dat is ook, ik ben muzikant. Ik heb ook nooit drugs gebruikt, dus ik denk altijd maar van... Ja, nee, de Beatles, ik ben fan van de Beatles, maar ik heb nooit dat gebruikt. Dus ik schrijf nog steeds die...
Ik wil ook nog eens een goed liedje schrijven. Nee. Nou, kun je één ding vertellen, Dennis. Ik heb wel heel veel gebruikt van drugs ga je geen betere muzikant worden of liedjes schrijven. Dat is natuurlijk echt onzin. Maar dat stukje wat je net vertelt, dat is zo herkenbaar en significant aan mensen met de verslaving. Mm-hmm. He, dat stukje, we zeiden het net zo mooi, hè? Jij begrijpt het niet. En dat ontkennen wat mensen zelf doen. En dat is het bijzondere met die ontkenning, dat je het zelf gewoon ook niet doorhebt. Mensen zijn overtuigd van hun eigen waarheid, tussen aanhalingstekens, die gewoon constant niet werkt en toch blijft erin geloven. En heel veel mensen ervaren een kliniek als een... Ja, als een soort oplapstation. Ik ga naar, weet ik veel, Zuid-Afrika. Maakt niet uit waar je naartoe gaat. Ergens in Nederland. Je bent daar een maand afgekikt of weer nuchter. Wat dan ook. Nou, top. En, het, nou, en dan kan ik er weer tegenaan. Ik moet eerlijk zeggen, dat komt mij bekend voor. Ik ben zelf ook 10 keer in een detox geweest. Gewoon een ontgiftingsunit, zeg maar. Nou, zat ik dan 10 dagen. En dacht ik, nou, mooi. En na 2 dagen stond ik weer mijn dealer. Dat is totaal niet veranderd. Yeah. Want ik zag toevallig vorige week was er een programma en dat heet en zo'n acteur die gaat op zaterdagavond, die gaat naar Amerika. Ja. En dan was hij bij de Azteken geweest en dan had hij plantmedicijn gebruikt. Maar hij zei ook van ja, dit is fantastisch. Ik zag het verbinding met liefde en met mijn familie. Ik snap wel dat ze dat hier iedere maand doen. Dat zou ik ook wel willen. Ja. En dan ben, aan de ene kant ben ik dan nieuwsgierig. Denk ik, mis ik iets in mijn leven? Zie ik iets niet wat hij wel ziet? Ja. Of is het een verslaving? Ja, ayahuasca is ook zoiets. Wat kan jij daar iets over vertellen? Nou, dat is toevallig iets wat ik niet gebruikt heb en ook niet ga gebruiken. Okay. Nou ja, ik vind het wel mooi dat je dat vraagt. En er zijn... Kijk, verslaving is dat zaken problematisch worden. Hè? De definitie van verslaving is eigenlijk controleverlies. Dus dat je veel meer, als je eenmaal begint, dat je niet meer kan stoppen. Mm. Met alle negatieve consequenties van dien. Dus zoals je net hebt benoemd, dat je familie, je gezin, je financiën, je werk, alles leidt eronder. Het is allemaal eigenlijk bad shit wat er gebeurt. En toch ga je ermee door. Mm-hmm. En dan punt 3 is het ontkennen ervan. Nou, enzovoort. Hè. Dus, en zo blijf je in het cirkel en wordt het steeds erger en destructiever. Mm-hmm. Maar dat soort dingen als mensen planten medicijnen of ayahuasca ceremonies. Ik zelf ben er geen voorstander van, omdat ik geloof, hè, ik ben altijd met heel veel met spiritualiteit en meditatie bezig. Maar al dat soort dingen zijn, is natuurlijk heel persoonlijke, tijdelijke ervaringen. Mm-hmm. Hè, en die je misschien iets moois kunnen laten zien. Maar er zijn ook heel veel mensen die in een halve psychose terechtkomen en allerlei donkere shit zien. Dus dat kan ook. Okay, er is geen garantie. Ik raad het niemand aan. Maar iedereen zijn eigen ervaring. Er zijn ook mensen die zeggen, ja, het heeft me heel veel gebracht. Maar als je een verslaving hebt, als je gevoelig bent voor alcohol en drugs, doe dat soort dingen dan niet. Ga het dan zoeken. Uiteindelijk, wat ik geleerd heb en hoe ik erin sta, je moet het hier en nu gewoon in je helderheid, daar moet je de verbinding zien te vinden. En daar moet je het leren. En dat is een hele uitdaging. Dan ben ik wel nieuwsgierig aan, want jij bent zeg maar, jij bent een van die andere mannen die heel lief is, maar die er dus uit is gekomen. Ja. Maar wat was er dan, zeg maar, waardoor je... Dus ik hoor heel veel... Jij wordt nu de interviewer. Ik ken heel veel van die spirituele vrouwen, zeg maar. Ja. Die zeggen, ja, maar door ayahuasca voel ik me echt verbonden met liefde en zo. Dus dan denk ik, wat mis ik soms iets? Of is er een andere manier van voelen? Of is dat gewoon dat stofje wat... Want jij hebt wel eens tripjes gedaan of zo. En ik heb nog nooit... ik heb 1 keer spacecake gegeten. En toen moest ik zo lachen dat ik de volgende dag een optreden had dat ik niet meer kon zingen. Dus toen dacht ik, dit moet ik niet meer doen. Ik ben niet zo van de echte trip. Ik gebruik de echt hele verdovende middelen. Maar weet je, nogmaals... Iedereen heeft zijn eigen ervaring. Er zijn mensen. Ik heb als mensen gezegd, dat was geweldig. En ik heb kleuren gezien, ik heb God gezien, ik heb alles gezien. Maar dat blijft niet. Dus de dag daarna of een paar dagen daarna, denk ik, ik heb het wel gezien. En voor mij is de kunst van spiritualiteit en liefde om dat in het hier en nu gewoon nuchter in deze wereld zoals die is, om het daar te zien en te verbinden. Maar is dat niet heel saai en kaal dan? Nee, is niet saai en kaal. Alleen dat is de echte manier. Okay. En liefde ervaren. Je kan alleen maar liefde ervaren door liefde te geven en zelf liefde te zijn. En zo ervaar je liefde. Maar goed, we gaan nu een beetje off topic. Maar nee, ook weer niet. Dit is de topic. Ja. Dit is de essentie, René. Natuurlijk wel. Het klopt helemaal. Ja. Het klopt, tuurlijk. Want daar gaat het om. Want dus
op het moment dat je die liefde ervaart en die liefde ook vindt in je leven, dan hoef je ook niet meer te gebruiken. En mensen vinden dat, hè, want precies zoals je over je broer vertelde, van die eenzaamheid, de verlegenheid. Het gaat altijd over verbinding. Geen verbinding kunnen maken. En nou ja, liefde is het middel of het ja, hoe moet je het zeggen? Toverwoord. Liefde is het toverwoord, zoals Margaret altijd zegt. Ja. Om verbinding te maken, maar op allerlei manieren. Of dat nou met je, ja, ik zeg maar, het klinkt belachelijk. Of dat met je konijn is, met je hond of met je buren. Ja, maar daar gaat het wel om. En met je vrienden en familie. Tuurlijk. Door die liefde te geven, ervaar je hem zelf. Ja. Maar mooi. Ja, drugs en alcohol en al die dingen ga je er absoluut niet bij helpen. Dus wat ik mooi vind aan wat je zegt, dus door het te geven, krijg je terug. Is dat? Ja. Want eigenlijk zijn de trippers of de mensen die gebruiken, die willen iets van buiten krijgen. Die zijn niet aan het geven, die willen iets ontvangen of zo. Die missen iets. Terwijl als je geeft, dan heb je dan overvloed. Ik weet het niet. Het is een gesprek. Ja, het is een gesprek. Ja. Nou, weet je, ik kan alleen maar voor mezelf spreken. Ja. Dus nogmaals, mensen die zo'n ervaring hebben om door middel in te nemen. Dat kan best een mooie ervaring. Ik heb vroeger ook wel eens die truffels en die paddenstoelen gebruikt. En dan zag ik overal, alles had zeg maar een soort aura en licht daar. Ja, ja. Hartstikke mooi. Maar ja, wat heb je er verder aan? Ja, ik ben daar heel droog en down. Nee, ik snap het. Je hebt er eigenlijk geen ene klote aan. Want dag daarna, het verandert je wezenlijk niet. En een echt herstelproces is een transformatie van je hart en van je ziel, zeg maar. Hmm. Omdat in je dagelijks leven gewoon elke dag, het leven is de trainingsground, de battleground. Hier moet je het doen. En hoe blijf je erbij? Door dat elke dag te blijven beoefenen. En niet dat mij dat zo goed lukt. En dat is een hele bergbeklimming. Maar herstel is verbinden, uitspreken, liefde geven. En verslaving is eigenlijk het tegenovergestelde. Gebruiken is, het ligt allemaal aan andere mensen. Iedereen is gek behalve ik. Ja, ja, ja. Ik wil niet voelen, ik wil niet praten, ik wil niet delen. Ik wil geen verantwoording nemen. En nou ja, spiritualiteit of herstel zoals ik het zie, is precies de tegengestelde route. Ja. En dat kan iedereen natuurlijk. En dat vind je niet in middelen. Maar dat is wel waar. Dus je hebt het over hartkracht nu. Ja. Ik bedoel niet te verkopen, maar ik bedoel, want er moet iets. Dus ja, natuurlijk. Wat had ik mijn broer kunnen geven? Zodat hij ik had niks kunnen geven, maar dat is wat hij miste eigenlijk. Nou ja, maar dat is een stukje. Zoveel minuten terug zei je. Ik zei, je had het over de mantel de liefde. Toen zei ik de mantel van ontkenning. Toen zei je, het was eigenlijk meer, we weten niet wat we moeten doen. Nou, dat is nou precies wat het is. Er zijn in Nederland dat is echt laag ingeschat, 2 miljoen mensen met de verslaving. Mm-hmm. En voor de naasten, dus de familieleden, die daar een belangrijke rol. Precies, wat moet je doen? Nou ja, dat is dus mijn werk, om mensen daarmee te begeleiden. Maar ik heb nog een paar collega's aan op één hand te tellen. Mm-hmm. Ja, dus er wordt verder nauwelijks aandacht aan gegeven, zeg maar niet. Mm-hmm. Dus het is heel ingewikkeld. Je houdt van iemand. En dat is, jouw broer was ook lief. En je houdt, ik voel als je over hem praat, dat je nog steeds van hem houdt. Oh, absoluut. Maar hij was ook Mr. Hyde als hij gedronken had. En dan was het eigenlijk wel, als ik het zo mag zeggen, een klootzak. Absoluut. Mensen uitschelden en toestanden. Ja. Maar ik ben ook met hem in vliegtuigjes geweest, weet je. Dat is mijn grote broer die kon vliegen. Dat was natuurlijk fantastisch. Ja. En ik ben muzikant geworden, want ik sliep bij hem op de slaapkamer toen ik klein was. Door alle platen van de Beatles en Crosby, Stills en Nash. Al die muziek heb ik ook door hem leren kennen. Dus dat is dus het dilemma. Ja, kijk, als jouw dierbare verslaafd is, je naaste, je man, je kind, je vrouw, maakt niet uit wat het ook is. Het is altijd en. Het is en dat stuk verslaving, maar hij is inderdaad ook de broer waar je muziek mee hebt geluisterd, waar je van houdt. Waar je en de grote broer, weet je, die het eigenlijk moet weten. Ja, zo is het ook. Maar dus dat... Ja. Nou ja, wat niet veel mensen weten, dat ga ik nu toch delen zonder naam en toenaam, dat ik zelf ook naaste ben van iemand van een verslaafd. Dus ik ben in herstel van mijn eigen verslaving, maar ik weet wel hoe het is om een familielid te hebben waar je veel van houdt, die ook een verslaving heeft. Mm-mm. En dat is gewoon heel ingewikkeld. Mm-mm. Dus ja. Maar is het voor jou dan, omdat je de andere kant weet, snap je het, kun je er makkelijker bij komen? Is er een andere manier voor jou? Nou, nee, er is geen andere manier. Maar wat ik wel weet, ik ga het niet oplossen. Mm-hmm. Ik kan het niet oplossen. Ik zeg af en toe wat, ik roep af en toe wat en dan ik laat het. Mm-hmm. In dit geval is het degene waar ik het over heb, die kent het, die weet het. Weet precies wat hij wel en niet moet doen. Maar het is aan hem om het te doen en niet aan mij. Mm-hmm. Het is ook niet aan mij om te zeggen, heb je dit en heb je dat. Ja, ja.
En je moet daar zelf in kijken. Dit is zeker niet de familielid die uitscheldt en iedereen gek maakt. Helemaal niet. Nee. Maar toch is het pijnlijk. En weet je, ja, ik kan hem daar niet uithalen. Maar ik weet, nou ja, wat je nu zegt, ik weet ook van mijn moeder die altijd zei van, Wilfred, denk nou niet. Of ja. En mijn vader ook. En dan en mijn zus en mijn zwager die ook zeiden van, doe dat nou niet. Doe het nou niet. En dan ging je juist harder duwen, weet je wel. Ja. Dus ik had ook zien, nou, dat is niet behulpzaam. Maar wat is dan wel behulpzaam? Ja. Dus ja. Nou ja, wel, maar je moet daarin begeleid worden. Ja, ja, ja. Om dat alleen te doen is gewoon veel te ingewikkeld. Ja. En wat jij ook zei, van die, ik heb een andere drumvriend, Ruud, die dronk heel veel. Ja. En die heeft op een bepaald moment heeft die besloten van, oké, ik merk als ik te veel drink, dan ben ik niet meer hier. En ik moet ook voor mijn vrouw gedeeltelijk zorgen. Dus ik moet ermee stoppen. En die is, het is hem gelukt. Ja. Zeg maar vanuit een soort, ook vanuit een soort kracht. Ja. En dat hij dacht, ik noem het voor de grap hartkracht. Omdat hij dacht, zijn hart ligt bij zijn vrouw. Ja, daar moet ik voor, dus ik moet voor haar zorgen. Dat is mijn verantwoordelijkheid. En het is hem dus gelukt, want hij drinkt nog steeds niet. Dus het is, maar de omgeving is dus is helpend voor hem. Dus hij heeft vrienden die hem bijstaan. Nou ja, zo is het ook. Hij is niet eenzaam. Dus als je eenzaam bent, is het natuurlijk veel moeilijker. Ja. Er zijn veel meer mensen in Nederland die natuurlijk gewoon eenzaam leven. Die... Nou ja, en dat kan zijn omdat de omgeving niet verbindt of niet praat. Mm. Of omdat je de omgeving zo zuur hebt gemaakt dat ze niet meer met jou willen praten en verbinden. Dat gebeurt ook vaak. Ja. Maar het blijft gewoon hele ingewikkelde materie en probeer het niet alleen op te lossen, weet je wel. Maar wat je inderdaad wel kan doen is liefdevol aanwezig zijn, maar wel duidelijk zeggen van hey, maar dit en dit vind ik niet oké. Okay. Wat ik eerder zei, dat is dat korte samenvatting. Ik hou van jou en jij betekent veel voor mij, maar je verslaving in gedrag, dat kan niet. Mm. En wat ga je eraan doen? En zelf... He, want wat het altijd ding is dat iemand met de verslaving bepaalt. Bepaalt de sfeer, bepaalt de regels, bepaalt de dingen. Absoluut. Nou, en dat begin je om te draaien. Van nee, als je bij mij bent, dan gaan we het zo doen. Ik ga met jou alleen maar afspreken als je niet drinkt. Als je wel eens drinkt, dan zie ik je de volgende keer wel. Mm. Dus je moet zelf die... Goed, dat is nu wat laat. Maar je moet zelf de regie terug gaan nemen. Ja. En niet degene met de verslaving laten bepalen. Mooi. Dat is een goeie. Ja. Maar goed... Ja. Ja. Zegt hij nu. Het is heel gek. We ken je echt al jaren. Ja. We hebben het er wel eens over gehad, maar toch nooit zo helder. Maar naar aanleiding van deze podcast zijn we er maar eens echt over begonnen. Leuk om je. Heb jij nog een boodschap om af te sluiten aan mensen die luisteren en zeggen, hey, ik herken dat wel, mijn broer of mijn zus of mijn vader of mijn moeder hebben eigenlijk precies ditzelfde probleem. Wat zou jij tegen hun zeggen? Nou, luister naar jouw podcast. Dat heeft mij in ieder geval wel geholpen en inzicht gegeven. Niet allemaal, maar gewoon een paar. Ja. In de zin van, dat geeft wel inzicht, dat is fijn. Omdat natuurlijk van deze tijd, je kan er veel over lezen. Maar het is ook fijn om verhalen te horen van andere mensen. En jouw verhaal, dat is eerlijk. En nou ja, wat ik zeg, je bent een van de aardigste mannen die ik ken. Dus ik ken jou niet uit de tijd dat je verslaafd was. Nee. Maar ik ken wel mannen die verslaafd zijn en die ook aardig zijn. Maar die dus niet daar aanspreekbaar op zijn. Dus jij hebt wel, jij hebt wel om hulp gevraagd uiteindelijk. Of Margarethe, jouw vrouw, heeft jou... Ze hebben grenzen gesteld die en gewoon... geholpen. Ja. Dus je moet wel iemand hebben die ook echt er voor jou is en je wil helpen. Maar er zijn natuurlijk genoeg mensen die eenzaam zijn. En hoe ga je dat dan doen? Dan moet je toch echt om hulp gaan vragen. En dat is het engste wat er bestaat, vind ik in ieder geval. Ja, dat vraag... Van, ik lukt me niet, ik weet het niet, ik kan het niet. Ja, ja. Of ik heb een probleem. Of dat sowieso. Ja. Dus ik ben fan van de Beatles en John Lennon zei, een van zijn beste liedjes is Help. Want daarin zei hij van, ik zie het even niet meer zitten. Ja. En dat was een ballade en daar hebben ze dan op tempo gespeeld en het werd een hit. Hij zegt, maar het is wel mijn eerlijkste tekst. Ja, help, I need somebody, help, not just anybody. Ik heb iemand nodig, wie helpt me? Mooi. Dus dat was eigenlijk een hele een mooie oproep. En dat hebben we eigenlijk allemaal nodig soms in zo'n moeilijke situatie. Nou had hij gewoon die drie vrienden, maar ook nog een hele wereld die van iets van hem wilde. Zeker weten. Dus hij is toen gaan mediteren. Ja, ja mooi. Maar ik vind dit een hele mooie om af te sluiten. Help, I need somebody. En hulp vragen is al voor mensen heel ingewikkeld. Hè? Dan moet je een soort over iets heen stappen. Ik weet het niet, ik kan het niet. Maar er is niks zo menselijk en zo belangrijk eigenlijk als hulp te vragen. En dan moet je dus ook ontkennen dat er wat is. Ja, erkennen. Dat wel. Het feit dat ik nu pas 10 jaar met jou erover praat dat er wat met mijn broer was. Of dat dat invloed op mijn familie had. En mijn familie praat er überhaupt niet over. Dat is nog steeds niet. Er was niks aan de hand. Ja, dat is wel triest. Hey, Dennis, ik wil jou bedanken. Maar ik ga eerst nog even naar de mensen die kijken of luisteren. Als je dit verhaal herkent en erkent...
Deel dan deze video, like deze video, abonneer je op het kanaal als je dat nog niet hebt gedaan en deel het met anderen waarvan je denkt, nou, die moeten misschien ook maar eens hiernaar gaan luisteren om dat bewustzijn op gang te krijgen. Want daarvoor doe ik het. En Dennis, jij zegt ik ben een lieve man. Jij bent een van de liefste mensen die ik ken. En trouwens, als je Dennis een keer wil horen of zien, hij heeft een website, heet dezanger.nl. Je kan ook Dennis Kiefiet gewoon googlen. Oh, ja. Je geeft huiskamerconcert, je geeft lichtconcert, je geeft meditatieconcerten. Hij heeft geweldig mooie liedjes en dat meen ik echt. Dus zoek hem een keer op en nodig deze man uit. Doe dan Zen met Den. Zen met Den, oh, dat kan ook. Die is leuker, want de zanger, daar zie je alleen maar mijn datum. En Zen met Den, dan weet je alles van. Oké, Zen met Den, Dennis Kiefiet, zoek hem op. Lieve mensen, dankjewel voor het kijken en het luisteren. Heel veel sterkte, kracht, licht en liefde. En neem deze boodschap mee en doe er wat mee. Tot de volgende aflevering, dankjewel.